ga een restaurant binnen en ik bestel van alles twee. Twee flessen wijn, twee volgerechten, twee hoofdgerechten, twee toetjes. Ik heb meer nodig dan andere mensen. Ik ben anders dan andere mensen. Papa, mama, ik heb het gedaan. Ik beken, ik ben schuldig. Ik heb gevochten. Ik heb met mijn leven gevochten. Ik heb gevochten tegen alles wat ik haat. En nu ben ik moe. Moe van het vechten. Moe. Van het haten. Ik eet mijn eten. Ik vertel jullie mijn verhaal. En dan is het voorbij. Ik ben de man over wie in de krant leest. Wiens foto voor op de spits staat met een balk door mijn ogen. Echte misdadiger. Een monster. Dit hadden we nooit aan zien komen. Ja, was een stugge man. Ja, hij had geldproblemen. Had nog veel meer problemen. Had ontzettend veel problemen. Maar vooral geldproblemen. Denk ik. Maar dit hadden wij niet aan zien komen. Cocaïne. Papa, mama, ik gebruik cocaïne. Dat doe ik al heel lang. Cocaïne wordt gewonnen uit de bladeren van de coca-plant. Middels een chemisch proces. Het stimuleert het centrale zenuwstelsel. Onderdrukt het gevoel van honger. Verhoogt de bloeddruk, versnelt de hartslag en daarbovenop zorgt het ervoor dat het hart samentrekt. Vandaar die pijn in je borst. Die pijn. In mijn borst. Cocaïne. Is illegaal. Illegale drugs, maar
Ik gebruik het met wijsheid. Ik gebruik het niet iedere dag. Ik gebruik het alleen als ik het wil gebruiken. Dus ik gebruik het niet als ik het niet wil gebruiken. Dus ik ben helemaal niet verslaafd aan de cocaïne. Maar ja, wie is er nou verslaafd aan cocaïne? Verslaafd. Dat ben je als je iets doet wat je eigenlijk niet wilt. Ik zeg bijvoorbeeld, die banaan, die eet ik niet op. Die banaan, die wil ik niet opeten. Die banaan is misschien beter voor morgen. Die banaan, die blijft daar liggen. Hé? Er waren toch nog bananen? Ach, nee, nou zijn de bananen op. Ach, nou, des te beter. Ik wou ze toch niet nemen. Ik ga heel even nieuwe bananen kopen. Ik ga mezelf straks met een kogel van 9 mm door mijn hoofd schieten. Mijn hoofd. Mijn arme hoofd. Eindelijk verlost van al dat denken. Al die gedachten, al die spoken. Spookgedachten. Denken is spoken. In mijn hoofd zijn mijn gedachten spoken. Dwalen in het rond, doelloos, richtingloos in hun eeuwige bel. Hun bel, mijn hoofd, hun woning. Maar ik schiet er een gat in, kunnen ze gaan. Kunnen ze vertrekken, kunnen ze iemand anders het leven onmogelijk maken. Niet mij, mij niet meer. Nog even, nog even.
Verslaafd, met lichaam, ziel en geest. Fysiek verslaafd, emotioneel verslaafd, spiritueel. En dat bestaat. En dat komt vaker voor dan je denkt. Veel vaker. Maar ja, er zijn wel meer bizarre dingen die vaker voorkomen dan je denkt. Maar je kan daar niet over uit. Verslaafd aan seks. Verslaafd aan porno. Porno met beesten. Porno met kinderen. Want hij had foto's van vrouwen met paarden en zo. En vrouwen met honden. En mannen met kinderen. Hij had foto's van zijn eigen kinderen, die met elkaar. En met hun moeder. Met hun moeder. Godverdomme. Ik vloek niet vaak, zeker niet. Ik hou helemaal niet van vloeken. Ik ben ook geen naprater. Ik ben sowieso niet zo'n prater. Stil, dat ben ik. Stilte wil ik zijn. Maar sommige dingen, zoals zo'n aan seks verslaafde moeder. Of zo'n vader die met zijn pik in de kut voor zijn eigen... Godverdomme, mijn bek niet uit. Neuken ze de ziel van zo'n kind kapot. En de anus. En zij ving het maar door, die slet, die hoer. Die moeder, dat is toch niet... Daar kun je toch niet bij? En die vader, die is... Pervers. Die is gewoon pervers. Dat is een monster. Niet oordelen. Ik wil niet oordelen. Waarom zou ik oordelen? Waarom zou jij oordelen? Hè? Wat weten wij nou van het ware kwaad? We weten dat het in ons zit. Dat weten we. We weten dat het in ieder van ons zit. In ieder van ons. Maar daar gaat het niet om. Wat? Is nou waar het werkelijk om gaat. Waar het om gaat, is dat wij eten. En dat wij eten om te vergeten. Kunnen jullie wel proeven? Hebben jullie wel leren proeven? Smaak, wat doet dat met je smaak? Ik kan niet leven, ik heb het nooit gekund. Ik ben mislukt, ik ben op. Ik ben leeg. Ik ben zo leeg. Ik moet iets hebben. Iets. Wat dan ook. Iets eten. Iets eten. Dan voel ik me voller. Voel ik me meer mens. Completer. Eter. Vergeter. Basilicum. Dat is ook een vak apart hoor. Goede basilicum delen.
heb ik het niet over die homo-blaadjes die je tegenwoordig bij de supermarkt kunt krijgen. Nee, sterk bezielde basilicum. Koningskruid in India. Wordt geplant bij de ingang van de tempels, gewijd aan de hindoe-goden. Dan maak je geen illusies over de hindoe-goden. Dan maak je sowieso geen illusies. Illusies loslaten, afslaan, wegwezen, eten, vergeten. Mozzarella, die bufala, koningskruid uit India, tomaatjes uit Alicudi. Laten we ons geen illusies maken, ik niet. Jij niet. En laten we de eerste en de grootste en de koppigste en de verleidelijkste, de ondoorgrondelijkste, de stelligste, de mensonterendste illusie van alle illusies, laten we de illusie der illusies doorbreken. Wij zijn niet ons fysieke lichaam. Ons wezen is niet ons fysieke lichaam. Wij zijn inwoners, tijdelijke inwoners. En de dood is dus het einde van ons fysieke lichaam. En dus is de dood het begin van de rest en niet het einde van alles. De dokter die heeft gezegd dat ik 100 kan worden. Ik wil helemaal geen 100 worden. Ga naar de dokter, dan ga je naar de garage. Ga je naar het ziekenhuis, dan ga je naar de garage. Dokters die weten niks. Ik heb er één met zijn hoofd dwars door de glazen plaat van zijn bureau geramd. Baf, klats, dat was de dokter. Dag, dokter. Ellendeling. Met je praatjes. In je witte jas. Je aangemeten attitude. Jij bent niets meer dan een automonteur zonder ruggengraat. Niets meer, niets meer. Jij bent niet meer. Ik heb honger. Honger als een paard. Basilicum past ook heel goed bij kalfsvlees. Bij lamsvlees, kippenvlees, soep, groentesoep, tomatensoep. Allemaal soep. En bij tomaatjes uit Alicudi. Mozzarella di bufala, koningskruid uit India. Delicatesse, ik ben een man van de delicatesse. Ik ben een kok. Dat is licht. Alles draait op licht. God. Dat is licht. Dat is de kracht van de zon. Papa, mama, dan voel je al die koele energie door je slokdarm naar beneden glijden en overal waar die komt. Die energie straalt die zijn vitaliserende kracht uit. Dat het is iets gezegends. Je smaakpapillen die gaan open, je tong, je gehemelte en al die zonnige zoetheid. Biofotonen. Wij letten alleen maar op het uiterlijk. Een banaan. Je moet eruit zien als een banaan, niet te dik. Niet te dun, niet te groot, niet te klein, niet te groen, niet te geel, niet te... Waar word ik nou triest van? Waar word ik nou radeloos triest van? Ik eet geen banaan. Als ik een banaan... Ik weet niet wat het wel is, maar een banaan is het in ieder geval niet. Laat het los. Laat het los. Wegwezen.
drinken. Een paar glaasjes. Een paar glaasjes van deze door God bezielde wijn. Om rustig te worden. Anders ben ik zo druk. Als ik niet rustig ben, dan ben ik druk. Als ik druk ben, ben ik niet rustig. En in wezen ben ik rustig. In wezen ben ik stil. Stilte. Net als jij. Want God zit in mij. Hier. En hier. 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 Overal. Bezield door God. Hij is waanzinnig geworden. Hij is christelijk geworden. Fuck you. Fuck de christelijke kerk. Ze zijn allemaal kinderneukers. En fuck de islam. Allemaal geitenneukers. En fuck alle religies van de wereld. Fuck it. Fuck it. Fuck it. Fuck it. Ze zijn allemaal kontneukers. Allemaal. Allemaal. Allemaal schuimbekken. Allemaal leugenaars. Huichelachtige analfabeten. Allemaal kotskoppen. Stinkgrote aders. Allemaal aderslikkers. Ik moet iets eten! Is er een dokter in de zaal? Kom hier. Breek ik je nek. Vreet ik je op. Snijk je open. Ik, de kannibaal. Ram ik je hersens door een glazen plaat. En daarna bloed jij leeg en dood. En dan snij ik je in 30 stukken, stouw ik je in de vrieskist. En dan maak ik je klaar in de pan, in de wok, in de oven. En daarna, ik moet vreten! Ik moet schranzen! Ik moet schrokken! Laat los! Laat los, laat los! Laat los, laat los, wegwezen! Dat was hier, alle kwaad en beveiligd. Rustig van, kalm, cocaïne, concentratie, stil, stilte, de stilte in mij, de cocaïne stilte en het wakkert alle lusten aan, ook de seksuele lust, terwijl ik daar dus helemaal niet op zat te wachten, maar goed, om het daar nou voor te laten, hè. En die kinderen die waren er toch al aan gewend. Dat zag je op de computer. Dat zie je aan die foto's, aan die kopies, aan die smoeltjes. Daar zie je dat ze het gewend zijn. Dus, en aan die vader, met zijn enorme, met zijn grote, harde, stijve snikkel. Die ramt hem zo bij het jongetje naar binnen.
En het jongetje die wil dat helemaal niet. Het jongetje weet niet wat hem overkomt. Het jongetje die schreeuwt het uit. Maar die vader... Vader... Die man... Een man... Die buik met die snikkel. Die ramt maar door. Die ramt maar door. Tot het begint te bloeden. Ja, hij verkrampt zijn gezicht, verkrampt. Zijn hersen samentrekken. Hij ejaculeert. Hij ejaculeert. En zijn zaad mengt zich met mijn bloed. Ik ben een monster. Ik ben een beest. En het koninkrijk is gekomen. De verlosser is gekomen. Hij heeft zich geopenbaard hier. In mij. En ik heb de deur opengezet en de hel achtergelaten. Ik ben. Ik. En mijn ik-kracht is Christus-kracht. Is licht-kracht. Is liefde. Is de definitieve vereniging van hart, hoofd en ziel. Geen gevangenen meer. Geen slaaf meer. Ik ben ik. Ik ben ik. En in mij zit God. En ik zit in God. En nu, straks, vandaag, sluit ik de poorten van mijn fysieke wereld om mijn koninkrijk te laten bloeien. En bloeien zal het. Als duizend machtige wilde rozen. Laat los. Laat los. Wegwezen. Afslaan. Wegwezen. Andere richting nemen. Eten. Eten. En vergeten, dat is mijn credo. Altijd al geweest. En ik eet omdat een mens nou eenmaal moet eten. En ik heb heel veel meegemaakt. Heel veel ellende. Dat wil ik allemaal niet weten. Alles vergeten. Alles loslaten. Alles achterlaten. Die duisternis die ik mijn leven noem, achterlaten. Het licht in. Licht tegemoet. Licht worden. Licht zijn. Artsen en rechters. Mannen van de wereld. Vrouwen met gezag. Artsen en rechters. Fascisten. Gnomen. Trollen. Kwaadwillende, kwaadsprekende kabouters, geesten en spoken in mijn hoofd. Maar ook daarbuiten, ook in jouw hoofd, spookt het maar en spookt het maar. Toch of niet? Of kun jij heel even stoppen met denken? Gewoon heel even één uurtje niet denken. Nee, hoor ik je zeggen, met de stelligheid van de alleswetende Wikipedia-man. Nee, stoppen met denken, dat is niet mogelijk. En niemand kan stoppen met denken. Je denkt altijd wel iets, al is het maar iets heel kleins. Stoppen met denken, dat is een illusie. Wat is dan het verschil tussen jou en de man met de ongewassen haren en de lange baard die in zijn psychose voor zich uitbrabbelend naast de vuilcontainer ligt? Nou, het verschil is dat jij je gedachten denkt en hij spreekt ze uit. En dat is alles. De mensheid leidt aan een collectieve geestesziekte. Denken, we noemen het denken. En we zien niet in dat we ziek zijn. Dat is het hele verschil. Hij denkt hardop, jij denkt in stilte. Dus fuck Descartes, fuck cogito ergo sum. Fuck ik denk, dus ik besta. Fuck rationalisme, fuck it, fuck it, fuck it,
fucker noemen het denken. En we doen net alsof het onze redding is. Wat sta ik hier aan te praten? We zijn niet. We denken alleen maar zonder dat we zijn. We denken dus we zijn niet. Denken gaat altijd over de toekomst of over het verleden. Met ons denken ontkennen wij het huidige moment. Wij slaan een gat tussen daar waar we zijn en daar waar we willen zijn. En door deze discrepantie voelen wij ons onrustig, angstig, nerveus. De mensheid lijdt aan een collectieve geestesziekte, een waanzin. Ik lijk wel, ik geef wat! Laat me met rust! Laat me met rust! Alles wat ik wil is mensen! Ik sta te praten, jij zit te denken. Ik zeg, jij bent waanzinnig. Jij denkt, hij is waanzinnig. God zit in mij. Het is één ding, mijn binnenwereld. Is binnen. Dat klinkt zo christelijk. Ik ben helemaal niet christelijk. Heb ik het over Christus? Dan heb ik het over licht. Heb ik het over licht? Dan heb ik het over ik. Heb ik het over ik? Dan heb ik het over liefde. Heb ik het over liefde? Dan heb ik het over God. En heb ik het over God? Heb ik het niet over de kerk? Kom maar over de kerk. Kom maar over de kerk. Helemaal niks. Helemaal niks. Ik heb nooit iets geweest. Straks ben ik er niet meer. Straks ben ik weg. Wat de artsen en rechters daar ook van mogen zeggen, bepaal ik zelf. Met mijn zelf, met mijn zijn, met mijn ik. Ik eet, dus ik besta. Ik moet even iets eten. Even iets. Even tussendoor zo'n pizzabroodje. Een kroketje. Je kunt er best even een kroketje halen. Even een paar kroketjes. Of een paar zakjes friet. Kaassoufflé. Ik weet dat een berenklauw met pindasaus geraakt. Ik ben dol op geraakt. Even iets. Het is een kunst. Frituren. Goed frituren. Patat bakken. Echte of mayonaise maken. Of ketchup. Wat voor een saus dan ook? Ik heb het over Christus. Dan heb ik het over licht. Heb ik het over licht. Dan heb ik het over ik. Heb ik het over ik. Dan heb ik het over liefde. Heb ik het over liefde. Dan heb ik het over God. En heb ik het over God. Heb ik het niet over de kerk. God maar over de kerk! God maar over de kerk! Fuck it! Fuck! Los. Nog één keer. Nog één grammetje. Of twee. Nog één keer. Een paar grammetjes. En dan loslaten, afslaan, wegwezen. Stop. Zeg ik hier en nu stop. En dan ben ik er dus vanaf. Kan ik me eindelijk concentreren op het eten. Ik moet iets eten. Ik heb zo'n zin om te eten. Ik zou mezelf dood kunnen eten, maar dat ga ik niet doen. Ik ga gewoon eten, rustig, in stilte. Niet praten, niet snuiven, niet drinken. Koken en eten. En dan schiet ik mezelf uit mijn fysieke lichaam. Dan schiet ik mezelf vrij. Van cocaïne word ik vrolijk. Vrolijk en opgewekt. En dat is goed. Het is goed om vrolijk te zijn. Genieten. Het is toch waar het om gaat in het leven. Genieten is wat we allemaal willen. Grenzeloos genieten. Kots. Je leven zien.
als een groeiproces, innerlijke vrijheid. Alleen in een intens genieten ervaar je de zin van het bestaan. Kots, kots, kots. En als ik het over genieten heb, heb ik het niet over al die wellness shit die je tegenwoordig ziet, met hun ellendige sauna-pretparken, met die vakantieaanbiedingen. Ik heb het over genieten. Niet over de boel laten, over een sigaartje roken op de veranda. Ik heb het niet over seks met een hoer. Kots, kots, kots. Ik heb het niet over aandacht die op jezelf gericht is. Ik heb zo lang niet in de spiegel gekeken. Zelfs voor de kook gebruikte ik geen spiegel, maar een tegeltje. Of zo'n dvd. Hoesje, pasje, bankpasje, pasje, pasje, iets, iets. Ik durfde het niet. Was ook nergens nodig voor. Ik ben een beest. Ik ben een monster. Dat wil je niet zien. Ik zou niet weten hoe ik eruit zie. Als ik in de spiegel kijk, dan kijk ik rechtstreeks naar binnen. Het is niet fraai wat ik dan zie, dus ik kijk niet in de spiegel. Spiegels die zijn toch om te kijken of dat je haar goed zit. Het interesseert mij niet hoe mijn haar zit. Ik ben niet geïnteresseerd in hoe ik eruit zie. Ik ben niet geïnteresseerd in hoe wie dan ook eruit ziet. Ik ben niet geïnteresseerd in uiterlijkheden. Nee, meneer. Nee, mevrouw. Ik ben geen kind van mijn tijd. Ik ben ik. En jij? Jij ben jij. En jij luistert naar mij. En ik heb ze vermoord. Ik heb eerst mijn kinderen vermoord, daarna mijn vrouw. En de wereld, die huilt. De wereld trekt in een stille tocht aan mijn huis voorbij. De wereld, die interesseert zich niet in mij. En ik interesseer me niet in de wereld. De wereld. Vol met zijn niemanden. Iedereen is toch niemand? Men? Dus niemand en iedereen is men. Wereld, ik heb het altijd maar een rare bol gevonden met zijn aantrekkingskracht en zijn afstootmechanismes. Afslaan, wereldbevolking, afslaan. Deze weg loopt dood. Dit is de doodlopende steeg. Ook hier zijn de stoeptegels nat van de regen. De tranen van de wereld, de tranen van ons collectieve verdriet. Het verdriet om de vele mogelijkheden. De vele mogelijkheden. Vanaf vandaag is alles mogelijk. De vele mogelijkheden. Afslaan. Afslaan. Hier en nu. Afslaan. Laat u leiden door uw innerlijk koninkrijk. God zit in jou. Wees niet bang. Jij zit in God. En ik heb honger. Honger. Voortdurend honger. Het biologische signaal dat het lichaam behoefte heeft aan eten, dat is gestoord. En dorst. Dorst. Drinken. Cocaïne. En niet praten. Beter niks zeggen. Beter zwijgen. Stilte. Stilte. Kracht. Stilte. Zo, die kist. Speciaal gemaakt. Speciaal op maat gemaakt voor mijn lichaam. Dat het zo kolossaal is. Speciaal gefabriceerd van bamboe. Fucking bamboe. Mijn kolossale lichaam ligt opgebaard in een fucking kist van fucking bamboe. Langzaam
merk je hoe niets niemand is. Hoe leeg men is. Hoe weinig iedereen is. En iedereen vergat mij. De jaren gingen voorbij en ik bestond niet meer. Ik las kranten. Gebeurtenissen in kranten. Vreedheden in Oostenrijk, België, Harderwijk. En er waren aardverschuivingen, tsunamis, kerncentrales, vulkaanuitbarstingen, terreuraanslagen, oorlogen, crisis. Mijn crisis is mijn leven. Mijn crisis is mijn leven. Ik ben de man die zijn vrouw en zijn kinderen vermoord heeft. Ik ben de man over wie je hoort op de radio tijdens het ontbijt. Over wie je leest in de krant. Ik ben de belichaming van de gruwel van je geest. He? De horror van je gedachten. Bedenk het gruwelijkste wat jij hebt kunnen bedenken. Ik heb het gedaan. Ik ben het. Mijn wezen is het wezen van alle kwaad. Mijn essentie, de essentie van alle kwaad. Ik ben altijd mateloos gefascineerd geweest door het eten van mensen. En de uiterste consequentie van mijn bestaan is het eten van mijn familie. Maar ja, het is er nooit van gekomen. Alleen het idee. Dat heb ik niet aan mijn hoofd kunnen zetten. Dat is een spook geworden, een geest. In mijn geest. Een spook dat mijn geest heeft overgenomen, in beslag genomen heeft. En nu zit ik hier. En mijn droom is uitgekomen. Ik weet zo. Vlees is gebakken. Ik eet mijn vrouw en mijn kinderen op. En ik ben alleen. En in deze wereld is niemand zichzelf. En iedereen is de ander. En iedereen identificeert zich maar met spulletjes en met uiterlijkheden. En niemand heeft contact met zijn wezen. Iedereen leeft er maar langs. God zit in jou. En het is jammer dat je dat niet ervaart. En jij zit in God. Jammer dat je hem niet ervaart. Wat een gelul! Wat een gelul! Gelul! Ik haat mezelf als ik zo praat. Zo wil ik helemaal niet praten. Dat gezeik over God, over voorgevoel, over intuïtie, over het wezen van de dingen, over binnen, buiten. Wat is dat dan binnen? Wat is dat dan buiten? Ik ben een mens! Ik ben een mens! En ik kom uit dezelfde bron als jij. Ik kom uit dezelfde bron als iedereen. Ik kom uit de bron van de liefde. En God zit in mij. En ik zit in God. En ik moet dit blijven herhalen. Dat is essentieel. Ik mag het niet herhalen. God zit in mij. Ik ben een mens. Ik besta en ik... Eet! We moeten het vieren. Wat we dan ook vieren, we vieren het
met moorkoppen en paling. Eten, vreten, vergeten. Dineren, combineren, zwijgen. Moorkoppen en paling. Dat is wachtwoord. Het wachtwoord waarmee je lid kunt worden van een geheim genootschap, waar mannen zoals ik vreten totdat ze niet meer kunnen. Die blijven maar vreten, die vreten zich gewoon kapot. Er zijn daar feesten. Dat wil jij niet weten. In landhuizen, dat wil jij niet weten. Utrechtse Heuvelrug, ken je die? Dan heb je van die landhuizen, van die landgoederen. En dan komt dan een heel decadent Nederland samen. En België, Duitsland, weet ik veel, waar iedereen vandaan komt. Ik ken al die mensen niet. Ik draag een masker. Iedereen is gemaskerd. Iedereen beschermt zijn aangezicht, zijn identiteit. Moorkoppen en paling. Dat is het wachtwoord. En dan kom je binnen en dan zie je de hoertjes. En de hoertjes, dat zijn die wijven die geen masker dragen en geen slipjes. En je mag met ze doen wat je maar wil. Je mag met ze doen wat er maar in je gore, zieke kop opkomt. Heb ik er bij één, heb ik er drie moorkoppen in de spleet gepropt. Om die er vervolgens weer uit te vreten. Maar daar gaat het niet om. Maar gaat er wel om. Waar het om gaat is dat er in die landhuizen, die landgoederen, op de Utrechtse Heuvelrug zo waanzinnig veel gevreten wordt dat er soms mannen zijn die doodgaan. Die vreten zich kapot. Blijven maar gaan stouwen, proppen. Heb ik ook gedaan. Heb ik het geprobeerd. Een paar keer geprobeerd. Mezelf in een coma gegeten. Bijna doodervaring. En wat je dan ziet, wat ik daar zag. Het mooiste wat ik ooit heb gezien. God zit in mij. En ik zit in God. En ik heb het heldere witte licht gezien. En de gelukzaligheid van het onvergankelijke. Was het voorbij. Maar is het afgelopen. Zit ik hier. Ik ben verlost. Lost. Ik heb alles geprobeerd om mezelf kapot te vreten. Om mezelf kapot te snuiven. Om mezelf kapot te zuipen. Kapot te maken. Ik heb alles geprobeerd om mezelf kapot te maken, want het is niet mooi. Het is niet fraai. Dit, ik, van binnen, lelijk, zwart. En van buiten, maar van binnen is zwart, zeer zwart, diep, donker zwart. Walk op een paling! Godverdomme! Waarom moet ik overal verzorgen? Waarom heeft niemand er al gedacht een moorkop een paling mee te nemen? Godverdomme! Je ziet toch dat dit een begrafenis is? Dat mensen... Het is zwart! Mensen allemaal in het zwart uitlopen om elkaar te controleren! Godverdomme! Iets meenemen! Moorkop een paling, iets! Papa, mama, ik ben dit niet, mijn hoofd afwezig, niet aanwezig, kapot, ik ben begraven zonder hoofd, mijn hoofd is aan fladder geschoten. Als ik toch dood ben, kan ik net zo goed nog wat drinken. Ik ben toch dood. En blijven snuiven.
Niet stoppen. Blijven eten. Niet stoppen. Blijven praten. Niet stoppen. Bang om te stoppen. Ik moet nog iets eten. Dat moet gewoon. Iedere dag moet ik dwangmatig, obsessief eten. Ik hoef niks te eten. Ik moet iets eten. Ik hoef geen vet, geen suiker en al die andere troep. Ik heb geen trek. Ik heb geen honger. Ik ben mijn trek. Ik ben mijn honger. Ik ben mijn eeuwig gapende gat. Ik ben mijn eigen niet te verzadigen leegte. Ik ben een wandelende anus. Ik ben een donkere grot. Ik ben dood. Gehakt. Ik ben zo gek op gehakt. Gehakt. Uit van die gemengde vlees, gemengd vlees. Ik wil echte, ik wil... Leptine, dat is de stof die ervoor moet zorgen dat je stopt met eten. Als je genoeg gehad hebt. Maar ik heb nooit genoeg gehad. Ik ken dat gevoel niet. Bij mij is het altijd hetzelfde of dat ik nu 3 dagen niks gegeten heb... of ik heb net een rijsttafel voor 2 personen veroverd. Leptine, dat ben ik gaan injecteren om de boel in evenwicht te brengen. Ik heb van alles geïnjecteerd om de boel in balans te brengen. Ik heb heroïne geïnjecteerd om in balans te komen. Heroïne tegen de pijn. Pijn in mijn ziel. Want mijn ziel is gebroken. Gespleten. Kapot. En dat doet pijn. Net als je hart. Als je hart gebroken is en heroïne, dat is een pijnstiller. Dat is de ultieme pijnstiller. Je wordt er wel een slaapkop van. En je wordt gevoelloos. Je voelt gewoon helemaal niets. Het is een totaal stiller. Alles is stil. Zelfs de stilte, die is stil. Er is niks. Thank you.
Wijn. Wijn. Wijn vult je hele bestaan. Het zijn robuust aanwezige geur. Hij drinkt zich op. Ik drink hem op. Met mijn twee vrienden, Cabernet en Sauvignon. Dat zijn twee maarschalken uit het Franse leger. Die hebben nog gevochten in Azincourt. Een nachtmerrie van Azincourt. Maar een zeer klein leger. Zeer groot leger. Een zeer klein Engels leger. Een nachtmerrie, die wordt er niet anders van. De verschrikking van de middeleeuwse oorlog. Een middeleeuwse oorlog, dat is een verschrikking. Rust, ik kan niet tegen rust. Actie, beweging. Dan heb ik wel veel beweging. Veel beweging, moet iets gebeuren. Er moet iets gebeuren, anders ga ik. Dan ga ik me vervelen. Verveling. Wijn, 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 wijn. Wijn, kiks. Ja, ik ben een man van de kiks. Ik heb kiks nodig. De diëtisten met de draaiende reten en natte gleuf. En gezicht op belangrijk, belangrijk en intelligent. En de galonk wat ik zie waarop jij kijkt. Heb je die blik wel? Die hongerige, begeerige blik. Die ik wist. En ik pakte mijn mes. En ik stak het zo. Kok. Dwars door de jas, dwars door de huid. Recht door de hart. Dat was de diëtiste daag. Diëtisten-ideetjes, walgelijk. Van die maniertjes, van die academische opschrijfboekjes. Waarom is het allemaal om gegaan? Ik haat de diëtisten! Ik heb die nachtmerrie heb ik vaak, dan droom ik van Azincourt. Dan droom ik van Hiroshima. Dan droom ik van Dresden. Dan zie ik mezelf liggen tussen gestapelde, verminkte lijken. En alles geprobeerd om mijn gulzigheid, mijn vluchtgedrag, mijn eetneigingen in te tellen, klein te houden, te overwinnen. En we staan hier. Ik eet. Soms best vaak. Niet zo vaak, soms. Best vaak, heel vaak. En heel vaak de hele tijd. En de hele tijd heel voortdurend. Heel erg lang. Honger. Spulletjes gepakt. En nog eens aan de buiten gewandeld. Voor zover je dat wandelen kunt noemen. Wat ik doe, dat is meer waggelen. Wij zijn allemaal kinderen van God. En al Gods kinderen zullen moeten sterven. Aan de overkant van de straat was een febo. Ik ben heel even naar binnen gegaan. Een beetje cola gekocht. Een beetje frikandellen met patat. Wat dat speciaal. Ik wil een geile hoer kapot eten. Ik wil een rots krekvinder zo groot als een biljartbal. Ik wil kitten. Ik wil kicken. Ik wil spelen. Ik wil gaan. Met een gestikzooi patat en een kaassoufflé. Kots. Een hamburger. Soms moet het. Soms is het sterker dan ik. Soms is het in plaats van ik. De trek. De honger. Ik wil leven. Ik wil bestaan. Ik wil bestaan. Ik wil voelen dat ik besta. Als ik niet voel dat ik besta, dan ben ik dood. Ik ben dood. Ik heb de doodstraf gekregen. En terecht gesteld, vermoord door de staat. Want ik ben een beest. Ik ben een beest. Want ik heb mijn gezin. Ik heb mijn gezin en niet alleen mijn gezin. Ik heb artsen, psychiaters, diëtisten. Ik heb de taxichauffeur. Ik heb de homoseksuele sheriff. En ik heb zijn motorfiets gestolen. Want ik kan niet tegen verveling. Verveling, daar kan ik niet.
en ik hang aan het kruis. En naast me hangt Jezus. En ik zeg, Jezus, zult u aan mij denken als u in uw koninkrijk komt? En hij antwoordde, vandaag nog zul je met mij in het paradijs zijn. Ik heb last van mijn lever. Mijn nieren ook. Mijn longen natuurlijk. Mijn maag is ongevoelig. Sommige mensen hebben een overgevoelige maag. Koester hem. Koester die maag. Maar hij is ongevoelig. Ik ben een ongevoelig mens. Ik voel helemaal niets meer. Geen organen, geen emotie. Helemaal niks. Bang om op te staan. Bang om naar buiten te gaan. Bang voor de smerigheid. Bang voor de pleinen en straten. Bang om te ontbijten. Bang om naar de wc te gaan. Bang voor contact. Bang voor de regen. Bang voor de anderen. Bang voor jezelf. Bang om in slaap te vallen. Bang om je te kleden. Bang om je te douchen. Bang voor de insecten. Bang dat de mensen iets over je denken. Bang dat je niet goed genoeg bent. Bang voor anderen. Bang, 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 bang voor de bang, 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 bang voor de bang, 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 bang. Ik kan me slikken. Ik kan mijn keel eens dichtgeknepen. Paniek aanvallen. Ik. Papa, mama, ik ben bang. Bang. Dood. Bang voor God. Bang voor de leegte. Bang dat er niets is. Dat het er niet is. Geen groot wit licht. Geen helder inzicht. Geen bewustzijn. Geen ongekend grenzeloos bewustzijn, maar zwarte, duistere, uitzichtloze leegte, stilte, de hel. Luister naar de stilte in jezelf. Je hoort de hel. Hoor je ze fluisteren. Het zijn de zondaars die je voorgingen. Ze roepen je, ze willen dat je ook komt. Want samen lijden, dat is beter dan alleen. Papa, mama. Wie ben ik? Wat doe ik hier? Waarom? Waarom ben ik er? Waarom ben ik er geweest? Waarom hebben jullie mij niet in een zak gedaan en bij het vuilnis gezet? Papa, mama. Waarom? Leptine-injectie, vergeten, eten. Weten, vergeten te stoppen met eten. Morgen, morgen, morgen is de dag. Morgen is de grote dag.
Vandaag nog eenmaal. Nog eenmaal een feestmaal. En dan morgen. Morgen stoppen. Morgen is het genoeg. Dan houdt alles op. Eten, drinken, rukken, snuiven, eten, alles. Ik, de geheel onthouwer. Morgen, vanaf morgen word ik gezond. En dan ga ik afvallen. Op dieet. Ik dieet op dieet. Morgen, morgen is de dag. Morgen is de grote dag. De dag om te stoppen. Morgen is een goede dag om te stoppen met alles. Vandaag nog één keer. Alles nog één keer. Alles nog één keer. En ik denk daar al heel lang over. Morgen, als ik morgen wakker word, dan ben ik gestopt. Dan ben ik geen slaaf meer. Dan gaat het veel beter met me. Vanaf nu gaat het al veel beter met me. Nu ik weet dat ik morgen ga stoppen met alles. En dan gooi ik de wijn in de wc, de coke in de stortbak. Dan gaat het veel beter met me. Dat is veel beter voor iedereen. Voor jou, voor mij. Voor jullie, papa, mama. Zo, ik moet heel even ontspannen. Leven is sterven. En sterven is leven. Dat is één ding. Alles is in voortdurende transformatie. Alles beweegt. Alles is in proces. Alles verdwijnt. En ik ook. Ik ga dood. Bereid je voor op mijn afwezigheid. De leegte laat een leegte achter. Een dikke leegte. Een ronde leegte. En die leegte, dat was ik. In die leegte was ik. En dan moeten jullie hem zien te vullen. Dan moeten jullie zijn zonder mij. Zonder jullie kleine jongen. Papa, mama. Ik ben niet bang om dood te gaan. De dood was een verlossing, mijn achterlaten. Geen leegte ingaan, een leegte achterlaten. Mijn leven, mijn leegte. Mijn lichaam. Mijn leegte. Mijn geweten leeg. Hol. Mijn moraal leeg. Hol. Mijn hart, mijn ziel, mijn geest. Het is allemaal even leeg. Even hol. Ik ben geen mens. Ik ben een beest. En ik ben leeg. Ik ben op. En als ik stop met ademen, dan kan ik eindelijk ademen. Mijn dood zal mijn leven inblazen. Mijn banale zijn, opgelost in een vreugdevol niet zijn. Goed zit in mij. En ik zit in goed. Begrijpen jullie dat? Begrijp je me? Begrijp je het? Hier. Hier zitten je trauma's. Tussen mijn vuist en mijn hart. En als ik duw, dan voel ik dat ze pijn doen. Waarom? Waarom? Dat is toch de meest onzinnige vraag van alle vragen. Dat is een kindervraag. Waarom? Wij zouden onszelf aan moeten leren geen waarom vragen te stellen. Alles voor waarheid aan te nemen. Niet afvragen waarom. Met de waarom vraag verplaats je het naar het rationele. En zelfs als het antwoord daar helemaal niet te vinden is. Maar bijvoorbeeld in het intuïtieve. Of in de stilte, dan nog verplaats je het met de waarom-vraag naar het rationele. Naar het hoofd. Weg uit je buik. Weg uit je hart. Ik ben
niet mijn lichaam. Niet mijn woorden. Niet mijn denken. Niet mijn zwijgen. Niet mijn eten. Niet mijn stront. Ik ben niet mijn stront. Ik ben niets. Alles is in voortdurende transformatie. Alles is in proces. God is het middelpunt. En ik zwerf daar omheen, om het middelpunt heen. Alleen verlaten. Smerig, zielig, kapot, angstig, eenzaam, treurig. Niet aan denken. Niet aan God denken. Niet aan de treurigheid. Van alles. Van de zich herhalende geschiedenis, van de cycli, van komen en gaan, komen en gaan. Geen vragen, geen waarom. Zijn. Wezen. Mijn wezen zijn. Mijn wezen is mijn zijn. En dat is alles. Mijn stilte is mijn zijn. Mijn wezen, mijn zijn, mijn ik, mijn stilte. Ik ben mijn stilte. En ik kan het niet verdragen. Ik kan mijn stilte niet verdragen, kan mijn wezen niet zijn. Ik ben op de vlucht. Op zoek naar het licht. Heeft iemand het licht gezien? Papa, mama, hebben jullie het licht gezien? Geef mij licht. Geef mij de moed. De moed. Allerlaatste kick. Het allerlaatste huilen. Het allerlaatste zuchten. Weg van de pijn. Weg van het verdriet. De woede. De dingen waar ik niet over wil praten. Niet bij in de buurt wil zijn en laat me gaan. Laat me gaan naar het licht. Laat me oplossen. Wegglijden, uitdrijven, opgaan in lichtenergie. Opgaan in warmte en lucht. Opgaan in de zon en het tijdloze zijn. Ik zag een nieuwe hemel, een nieuwe aarde. Want de eerste aarde en de eerste hemel, die zijn niet meer. En de zee, die is niet meer. Vrijheid. Vrij zijn. Bewegen. Vrij. Nieuwe hemel, nieuwe aarde. Kan ik mijn lichaam neerleggen hier op de aarde en zinken, wegzinken. Mijn ziel ebt weg. Mijn ik gaat omhoog, de lucht in, die kant op en ik ben er niet meer. Ik heb een andere richting afgeslagen. Papa, mama, laat mij maar los, laat mij maar gaan. Dit moet alleen.